en zijn denken zijn nog even fris als vele veertigers of misschien zelfs dertigers aan deze universiteit. Vandaar geef ik nu graag het woord aan professor Van der Kerkhoven om ons zijn ideeën even te laten weten. Dank u wel, Patrick. Dank u wel, bestuur van de vereniging, om hier uit te nodigen in deze mooie zaal. Tussen allemaal die monseigneurs. En ene leek, maar wat voor een leek? Ja, professor de Sommer, rector de Sommer, waar ik de beste herinneringen aan heb. Ik ben heel blij van hier te mogen staan in deze mooie zaal. Ik heb hier ooit nog eens gestaan, in 1978, dus heel lang geleden, op het moment dat ik gepromoveerd ben. En ik vermoed, de kans is groot, dat het ook de laatste keer is dat ik de kans krijg om deze zaal te staan. Ik heb toevallig zal het niet toevallig zijn, in 1978 had ik het eigenlijk op een vrij analoog onderwerp. En er zijn mensen in de zaal die daar toen ook aanwezig waren en die zich ook nog herinneren wat ik toen zei. Ik had het toen namelijk vooral over naakte feiten. Ik had toen de thesis ontwikkeld van mensen, er bestaan geen naakte feiten. Wij gaan er in de wetenschap veel te vlug vanuit, alsof er zomaar feiten zijn die als het ware voor de hand liggen, die we zien en die we ervaren. Ik was toen tot de ontdekking gekomen van eigenlijk de feiten die wij ontdekken, zijn het product van onze manier van kijken, op alle soorten van manieren. Van onze concepties, onze vooronderstellingen, onze theorieën, maar ook van onze manier van kijken en onze apparatuur als het ware, waarmee wij naar de werkelijkheid kijken. Vandaag ga ik een stap verder, het is gelukkig dat ik ondertussen niet geëvolueerd ben in mijn ideeën. Ik ga het vandaag, ik ga ermee starten van te zeggen van uiteindelijk de wetenschap die we bedrijven, ook uiteraard aan deze universiteit, is eigenlijk een geloof. Ja? En het is evident dat wij, en de meesten onder ons, ook in deze zaal, zeer sterk geloven in de wetenschap. Ja? Maar het gaat mij over meer dan dat. Wetenschap is in essentie gewoon een manier van kijken naar de werkelijkheid die gestoeld is ook op een geloof. Ik ga er een paar dingen meer over zeggen, maar dat vanavond niet uitwerken. Ik heb met een uur tijd niet genoeg om dat te doen. Maar ik vertrek van die gedachte. Jullie weten allemaal dat de wetenschap eigenlijk geboren is vanuit de reactie tegen het traditionele geloof. Ja? Tegen de dominantie van de kerk. Ja? Maar wat weinig doorgedrongen is, en eigenlijk is dat normaal in de psychologie, is dat normaal. Als je tegen iets heel sterk reageert, neem je eigenlijk de rationaliteit over. En dat is ook met de wetenschap gebeurd. Wetenschap is ook een geloof geworden. En geloof, dat betekent dat er een aantal vooronderstellingen zijn waar men van uitgaat en die eigenlijk als zodanig niet bewezen zijn. Ik neem hier twee geloofspunten die ab ovo van in het begin bij de wetenschap aanwezig zijn en die ook te maken hebben met de twee grote revoluties die we in onze beschaving gekend hebben. En de eerste is de wetenschappelijke revolutie, en dat is lang geleden uiteraard, 16e, 17e eeuw, maar waar wij het idee gelanceerd hebben van de menselijke reden. Produceert ware kennis en deze ware kennis, ja dat is goed, dat is heel goed, die brengt alle goed, emancipatie, vrijheid, blijheid enzovoort. Ja. En dan hebben we daarna in de 18e en 19e eeuw de industriële revolutie gekend en dan werd er nog concreter de wetenschappelijke resultaten, die brengen nieuwe technologie en die brengen, en tegenwoordig zou men zeggen, nieuwe technologie betekent de werkstelling betekent welvaart betekent uiteindelijk welzijn. Dat is eigenlijk de redenering die wij op dit moment in onze beschaving hebben. Ik kom daar straks even op terug. Dat zijn twee heel belangrijke geloofspunten die aan de basis liggen van ons wetenschappelijk bezig zijn op dit moment. Twee grondleggers zijn Descartes en Newton. Er zijn er meer, maar ik noem die twee uiteraard omdat ze mijn verhaal passen. Descartes, je parle donc je suis. Maar door te zeggen, je parle donc je suis, zegt dan ook uiteraard, je suis un être pensant. Maar hij zegt fundamenteel, ik denk
en er is een werkelijkheid buiten mij. Een werkelijkheid die ik kan beschouwen, die ik kan aanschouwen, die ik kan beschrijven, die ik wetenschappelijk kan beschrijven, maar niet alleen beschrijven, die ik ook kan manipuleren. En dan heb je Newton, die dat verder omzet, ik zou zeggen, in mechanica. Wetten van Newton, oorzaak en gevolg, actie-reactie, enzovoort. Het zijn ingenieurs in de zaal die dat allemaal haarfijn kunnen uitleggen. Maar uiteindelijk hebben wij daar een vrij mechanische werkelijkheidsopvatting van overgehouden. En als we het een beetje extreem stellen, hebben wij een realiteit gecreëerd die eigenlijk meer een machineachtige realiteit is. Een machineachtige realiteit waar wij God niet meer nodig hebben, waar we eigenlijk de mensen niet nodig hebben en waar we eigenlijk het leven tussen aanhalingstekens zelfs niet meer nodig hebben. En dat zijn dan fundamentele vooronderstellingen waar de wetenschap over het algemeen nogal heel sterk van uitgaat. We zitten dan in een wetenschappelijk wereld waar we het hebben met een vooral materiële werkelijkheid die zodanig duidelijk is of exact is, of hoe moet ik het zeggen, of objectief is, dat men zegt van wat wij niet kunnen zien, wat wij niet kunnen ervaren, wat wij kunnen vaststellen, dat bestaat ook niet. Het is een werkelijkheid die vrij stabiel is, die beheerst wordt door vrij eenvoudige mechanische wetten, sterk deterministisch en dus ook voorspelbaar en meteen ook beheersbaar. Zonder eigenlijk immanente zin of richting. En dat zijn dan de fundamentele vooronderstellingen waar de wetenschap van uitgaat. En op die fundamentele vooronderstellingen, daar komen dan een aantal paradigmatische assumpties niet alleen per discipline, maar per paradigma. Ik ga dat ook verder niet uitleggen, een begrip van kunde introduceren. Per discipline hebben we dan ook een aantal theorieën die aanvaard worden in die wetenschappelijke gemeenschap. Heeft men ook een methodologie en men heeft ook een hele handse wetenschappelijke literatuur. Maar dat betekent uiteindelijk, en dan kom ik nader bij mijn manier van kijken, dat de wetenschap zoals wij op dit moment ze bedrijven eigenlijk weinig zicht heeft op de gelaagde werkelijkheid, zoals we die deze dagen gelukkig meer en meer gaan herkennen en zien. Een gelaagde werkelijkheid die het niet alleen heeft over materie, maar die meer en meer gaat inzien dat er ook zoiets bestaat als denkkracht. En Descartes wist dat al. Maar dit gaat over een heel andere denkkracht. Dit gaat over een creatieve denkkracht. Dit gaat over een denkkracht die de werkelijkheid buiten zich niet zomaar vindt, maar ze mede creëert. En dat is iets totaal anders. Waar er dus geen dualiteit is tussen subject en object, tussen geest en materie, maar waar deze voortdurend in samenspel zijn en samen de werkelijkheid creëren. Dat is een heel andere werkelijkheidsconceptie, met heel wat andere mogelijkheden. En het is vooral om die willen van die andere mogelijkheden dat het ook belangrijk is om op een andere manier naar de werkelijkheid te kijken. Dus buiten de materie zijn er vitale levenskrachten, en die had Max Wildiers ook wel al ontdekt, maar daarnaast is het de creatieve denkkracht, wat ik net zei. Maar meer en meer zien wij ook in dat er daaronder ook nog iets zit, wat wij spirituele geestkracht zouden kunnen noemen, of innerlijke kernkracht, of welke naam. Je kunt dat ook God noemen vanuit onze traditie. Dat is iets dieper dat in de werkelijkheid zit. Ik was op een zeker moment heel gelukkig, zoals ik trouwens ook heel gelukkig was. Daarnet heb ik gezegd, wetenschap is een geloof. Ik moet zeggen, ik heb daar jaren als het ware mee gevochten. Ik kon dat niet plaatsen, want uiteraard zoals de meesten onder ons ben ik niet alleen opgevoed in een katholieke traditie, maar ben ik ook opgevoed in een wetenschappelijke traditie. En was het voor mij heel moeilijk om daar contact mee te krijgen met wetenschap en een geloof. En ik moet zeggen, het was de beroemde Sir Karl Popper, maar als ik hem vond, science is a belief. En ik kan u zeggen mensen, ik ben naar mijn promotor gevlucht, professor Leemans, destijds, wijle professor Leemans, en ik van, kijk eens, de grote Popper zegt, science is a belief, waarom zou ik het niet mogen zeggen? Wetenschap is effectief een geloof, is een manier van kijken. En als je zegt, wetenschap is een manier van kijken, dan zeg je eigenlijk ook meteen, er is een andere manier van kijken. En de wetenschappelijke manier van kijken heeft bepaalde resultaten. Maar je kunt ook op een andere manier kijken. En als je op een andere manier kijkt, krijg je andere resultaten. En kun je meteen ook een andere wereld creëren. En dat is het fundamentele belangrijke daarvan.
En die feieravond, daar heb ik dan later nog ontdekt, die is trouwens ook, ik denk dat Popper iets van 1947 was, feieravond 1975, wetenschapsfilosoof, maar dan werkelijk een extrinsieke figuur naar binnen, die zegt, wetenschap is het meest recente, maar tegelijk ook het meest agressieve en meest dogmatische geloof. Zijn succes heeft het vooral te danken aan zijn machtspositie en minder aan zijn eigen intrinsieke verdiensten. Dat zijn wel bedurfde uitspraken. Maar dat was, ik weet niet of jullie feieravond kunnen plaatsen, maar ja, die man was niet verlegen om dit. En hij stond er ook achter, hij heeft dat ook uitgelegd. Dat is wetenschap als geloof. Dit soort geloof, deze manier van kijken naar de werkelijkheid, heeft ons ook een heleboel hoop gegeven. En ik ga hiermee beginnen met de mensen die de Mechelse catechismus geleerd hebben, weten. Het is een acte van geloof, hoop en liefde. En uiteindelijk heb je ook dan nog het berouw. Geloof, hoop en liefde komt er ook een beetje in. Berouw, daar zijn we denk ik nog niet aan toe. Ik denk dat nog lang gaat duren, eer dat wetenschap toe is aan het berouw. Wij hebben het geloof, de hoop hebben we ook. Ja. Hoop die maatschappelijk zich gerealiseerd heeft via twee grote tendensen. De wetenschap die zich steeds verder specialiseerde en institutionaliseerde en zich integreerde en verstrengelde in het sociaal-economisch systeem. Ik ga daar geen tekeningen mee maken. We hebben massa's universiteiten, onderzoekscentra, subsidies, financieringsmogelijkheden, contracten, publicaties en ook publicatiedruk. We hebben een industrieel kapitalisme, wij hebben lobbying, dat in Europa schijnt zeer sterk is, maar niet alleen in Europa, dat is op alle vlakken. Met de vraag van, is die wetenschap in deze context nog echt onafhankelijk? Is die nog echt waardevrij? Ja, ik denk dat je daar terecht op dit moment serieus vraagtekens kunt aanpassen. Wetenschap specialiseert, en een van de vaststellingen die ik in de literatuur vind, dat de wiskunde op dit moment 6000 verschillende specialisaties wordt. 6000. Ja. Ik moet zeggen, in mijn eigen ervaring, ik heb ooit eens de leiding gehad, ja, ik was niet echt de leiding, maar toch een team gecoacht dat een basiscursus wiskunde zou maken voor de Open Universiteit. Ik heb nog nooit een team gehad dat zo verschrikkelijk hard gediscuteerd heeft over wat wiskunde is en het soort wiskunde. Ik dacht dat wij grote discussies hadden in de sociologie en in de sociale wetenschap, maar ik heb moeten vaststellen dat in de wiskunde nog veel erger was en een veel grotere verscheidenheid was dan in de sociale wetenschap. Dus op dit moment zal er zoiets van 6000 verschillende soorten zijn. Wetenschap specialiseert, dat betekent wetenschap wordt krachtiger, wetenschap kan meer, wetenschap doet veel meer, maar wetenschap doet vooral een betere problem solving. Ik ga dat vanavond niet uitleggen, maar problem solving betekent eigenlijk dat we heel sterk zijn in het oplossen van de problemen van wiskunde en leerwiskunde. Dat betekent eigenlijk problem solving. We zijn met de problemen bezig, we zijn met de feiten bezig, we zijn bezig met de processen van wiskunde en leerwiskunde, die we proberen op te lossen. En een van de van de resultaten van probleemsolving is dat we de problemen eigenlijk kunnen oplossen, dat we de problemen eigenlijk laten voortduren. Maar dat is een ander verhaal en de volgende keer als ik de kans krijg om te spreken, ga ik daar de geschiedenis over laten. Dat is ook wel een heel belangrijk thema. Ik kom tot twee vicieuze cirkels, twee belangrijke vicieuze cirkels. Een eerste vicieuze cirkel is, waar ik op een zeker moment opgekomen ben, en ja, ik kan me voorstellen dat er een aantal mensen zijn in de zaal die daar niet achter staan, daar heb ik ook geen problemen mee. Maar wat voor mij meer en meer werkelijkheid wordt, dat is, wij kijken naar de werkelijkheid vanuit een aantal vooronderstellingen, vanuit een aantal theorieën, met een aantal technieken, ja, in welke discipline dan ook. In de sociale wetenschappen hebben ze geen microscopen, maar ze hebben dan wel enquêtes en staal die moeten getrokken worden enzovoort. Een eerste vicieuze cirkel is, wij vinden eigenlijk in de werkelijkheid wat we vanuit ons geloof, met onze theorieën, met onze vooronderstellingen en met onze apparatuur zoeken. Wij leggen de werkelijkheid bloot die we eigenlijk zoeken. Ja? En we gaan met een telescoop niet de werkelijkheid vinden die we in een microscoop vinden. Enfin enzovoorts. Mutatis mutandis voor elke discipline. Dat is één vicieuze cirkel en dat is een heel belangrijke vicieuze cirkel. Maar er is een tweede, en die te maken heeft met de wetenschap, die zich steeds meer verstrengelt in de maatschappij, steeds meer institutionaliseert, waarbij er faculteiten zijn en toegepaste wetenschappen, waar er ook buiten de universiteit instituten gekregen worden die aan onderzoek doen en die nog
die nog meer als de universitaire instituten heel sterk verbonden zijn met het industriële kapitalisme. We hebben ook ondertussen een wetenschapsbeleid, sinds Theo Lefebvre in 1968, steeds verder uitgebouwd, niet alleen in België, maar ook in Europa. En zo krijgen we eigenlijk een wetenschap die meer en meer functioneel wordt, die meer en meer specialiseert, die zich sterk oriënteert op het meetbare en ook op het beheersbare, die bezig is met het industriële kapitalisme, maar die zich ook een stuk te maken heeft met de militaire logica. En die ook, hoe zou ik zeggen, de wetten en de logica van het industriële kapitalisme overneemt, zodanig dat ook binnen het wetenschappelijk milieu de concurrentie vaak sterker wordt dan de samenwerking. Markt, macht en winst spelen meer mee, ook in het wetenschapsbedrijf. En we hebben effectief van alles gerealiseerd via die rationaliteit. We hebben 4 industriële revoluties bijna achter de rug. De industriële revolutie van de stroom, van de computer. En momenteel zitten wij volop in de fase van de intelligente software, de cloud computing, 3D-printing en noem maar op. Ja. Wij zijn regelmatig, en ik moet zeggen, ik word geconfronteerd regelmatig, niet alleen met een jeugd, maar ook met volwassenen die echt ervan uitgaan dat wij in de toekomst geen problemen meer gaan hebben op onze kleine planeet, want dat effectief die ontwikkelingen, die gigantische ontwikkelingen overigens, van de technologie en van de computer en van de software enzovoort, dat die allemaal onze problemen gaat oplossen. Ik moet zeggen, ik ben daar een beetje minder van overtuigd, maar ik word daar wel voortdurend mee geconfronteerd mee. Dus mensen die eigenlijk technologisch ontzettend optimistisch zijn. Wij zitten in een verwetenschappelijke samenleving, in de hoop dat alles verklaarbaar en ook beheersbaar zal worden. In elk geval stellen we vast dat deze werkelijkheidsopvatting een monopoliepositie heeft. Als je komt in een andere werkelijkheidsopvatting, dan moet je al goed dat de kluiten gewassen zijn om dat te durven verdedigen. Want het is zo dominant en het is zo sterk en het is zo onderbouwd, ja, dat je daar moeilijk tegenop kunt. Wat men meestal niet beseft, en wat in mijn benadering en in mijn ervaring doorheen de jaren dat ik met wetenschap bezig geweest ben, naar voren komen, is dat de ontwikkeling van de wetenschap en de ontwikkeling van het materialisme en de ontwikkeling van het kapitalisme eigenlijk fenomenen zijn die met elkaar te maken hebben. Maar dat er mechanismen zijn waar ze elkaar als het ware helpen en steunen om dat soort wereld te creëren, om dat soort wereld op te bouwen. Waardoor er een wetenschap ontstaat die effectief affiniteit heeft met macht. Ja? Waar ik al vroeger de vraag gesteld heb van die objectieve en die waardevrije wetenschap. Betekent dat dan eigenlijk dat die objectieve en die waardevrije wetenschap de objectieven en de waarden overneemt van het systeem waarbinnen het zich situeert en het systeem waarbinnen het ook gesubsidieerd en gefinancierd wordt. Ja. Dat brengt mij effectief tot die tweede vicieuze cirkel. Industrie financiert onderzoek, onderzoek studeert, ondersteunt industrie. Ja. We hebben kernenergie, ik weet niet hoeveel thema's en de studenten bij de ingenieurs, toegepaste wetenschappen, dat was bijna in elke les een thema, een discussiethema van de voordelen van de kernenergie, de voordelen van allerhande technologische ontwikkelingen. En wij hebben regelmatig verdedigen van er zijn een boel voordelen, effectief, je kunt er niet uitkijken, maar er zijn ook een aantal problemen en er zijn een aantal nadelen. Ja. En zo is heel die ontwikkeling heeft tot stand gekomen. Ik schrijf tussen hoop en vrees. Hoop, zoals dat in de wereldtentoonstelling van Chicago in 1933 heel sterk uitgedrukt werd. Wat we zeggen, de wetenschap, die concipieert bepaalde nieuwe technologieën, die vindt het, de industrie past het toe en de mens die past zich maar aan. En eigenlijk is dat in een paar woorden samengevat de wereld waarin wij op dit moment leven. En ik heb hier ook een uitspraak kunnen noteren van Oppenheimer na de ontploffing van de atoombom.
die in Los Alamos uitriep dat dit mag nooit meer gebeuren. Dit soort toepassing van wetenschappelijk vernuft, van wetenschappelijk oogstandjes, met zo'n vernietigende kracht, dit nooit meer. En effectief, we hebben daarna een aantal tendensen gehad in onze wereld die richting op gingen van hoe kunnen we de problemen van duurzaamheid oplossen, hoe kunnen we komen tot een positief gerichte, het verdrag van Lissabon, een positief gerichte kenniseconomie, de club van Budapest, na de club van Rome trouwens, de club van Budapest, Erwin Laszlo is een van de mensen die ook reeds in de club van Rome zijn. En een van de belangrijke dingen die zij naar voren brengen is van, ik kom daar meteen toe, van wij staan op dit met onze wereld op een chaospunt. En een chaospunt betekent van, we hebben nog net even de tijd om het tijd te keren, maar eigenlijk niet lang meer. Het is niet alleen 5 voor 12, het is 5 na 12. Als we ons niet haasten, als we ons niet ons best niet doen, ja, dan is het eigenlijk met deze wereld, bij daar gedaan, het klinkt allemaal extreem, maar wij zijn zo ver gekomen dat wij nu echt alle hens aan dek dingen zouden moeten veranderen om deze wereld nog te redden. De vraag is of we daartoe in staat zijn, of ons systeem dat ondertussen gecreëerd is, voldoende waarde en draagkracht heeft om dat te realiseren. Vandaar wetenschap als eigenwijze dynamiek brengt dit soort samenleving tot stand. Lijkt steeds meer naar vast voor mens, natuur en samenleving. En ik ga hier beroep doen op de Frankfurters. De meeste mensen in de zaal zullen die kennen. Eigenlijk het trio van zeer creatieve en intelligente mensen die in Frankfurt in de oorlogsjaren kort na de Tweede Wereldoorlog een hele denkrichting ontwikkeld hebben en die op een zeker moment ook een werk geschreven hebben over de dialectiek van de verlichting. Waar ze zeggen effectief, we zijn in de wetenschap vertrokken van de idealen van de verlichting, van de vrijheid, emancipatie, democratie en noem maar op, het geluk van de mensen, maar we hebben eigenlijk de wetenschap en de techniek, we hebben die middels gemaakt, we hebben die macht gegeven en die zijn ons gaan domineren. En we krijgen nu een wereld die gedomineerd is door dit soort fenomenen, waarbij de mens ondergeschikt is en waar de natuur ondergeschikt is en waar de mens vervreemd van zichzelf. Trouwens, dat is dan herhaald door Marcuse en andere mensen in de jaren 68. Ondertussen stellen we vast effectief dat de werkelijkheid door de wetenschap niet helemaal te vatten is. Wetenschap stoot ook regelmatig, ondanks het feit dat ze steeds weer nieuwe dingen ontdekken, dat ze steeds dieper indringen in de materie, zowel naar het kleine toe als naar het grote, dat men ondertussen ook voortdurend moet ervaren dat men op limieten stoot. Vragen als dat zijn, wat ervaren we met onze zintuigen? Daar is geen zinnig antwoord op.